De finale van de FC Groningen Buurtbattle werd gisteren gehouden in Sportpark Vinkhuizen aan de Zilverlaan. Buurtbattle is een project waarbij teams van kinderen uit 10 wijken tegen elkaar voetballen. Het doel van het project is het vergroten van de binding in de wijken en om overlast tegen te gaan. Focus ligt niet alleen op het voetballen, maar ook op normen en waarden. De kinderen konden naast het voetballen ook punten verdienen door goed gedrag. Kinderen konden punten verzamelen door fair play, door goed te voetballen, op tijd te komen, afspraken na te komen, maar ook maatschappelijke bijdrage te doen in de wijk. En dan kun je voorstellen dat kinderen boodschappen doen voor ouderen of de wijk opruimen. Nou, dat is dus het deel wat ze terug doen voor de wijk. Ook buiten het voetbalveld wordt de invloed van het project gemerkt. Vanuit de wijken krijgen we goede reacties. De deelnemers zijn enthousiast. En we zien ook dat kinderen en deelnemers nu bijvoorbeeld op voetbal gaan. Of dat ze zeggen dat de wijkbewoners of de wijkcoördinatoren zeggen dat ook bij andere projecten op tijd komen. Dat zijn dingen die, als je dat bereikt, dat hartstikke gaaf is. Kinderen zijn zelf ook blij met wat ze geleerd hebben. Met respect met elkaar omgaan en geen grote mond. Nee. En gewoon lekker voetballen en plezier maken. En wat is het allerbelangrijkste? Plezier maken, ja. En het kampioenschap. En het winnen, natuurlijk. Na het succes van de afgelopen 2 jaar lijkt het zeker dat er volgend jaar weer een buurtbattle zal komen. Ik kan nu al zeggen dat onze mensen zijn daar zo enthousiast over en de kinderen ook. Dus daar gaan we. Ik kan me niet anders voorstellen dan dat we daar de komende jaren gewoon mee door zullen gaan. Bijen won in de categorie 10 tot en met 12 jaar. En Gorecht West won in de categorie 13 tot en met 15 jaar. Zij mogen op 12 mei als VIP naar Groningen Ajax.